op het dak. Net in de kelder, net in zijn kamer, net in de bibliotheek. Hij is net benauwd te komen. Wat een vreemde instelling hier. Midden op het dag, in een nachtlicht. En ik jou me uit van de man van Clara Hoekstra. Zwendel, liegerij, dubbelliegerij en valske verlengjes. En neem van maar op. En dat alle jaar van 50 liter verf. Wees kan maar zeggen dat ambtenaren alleen maar naar sliepen en naar hoesten reizen. Na het dramatische stuk van Herman Heijermans had de vereniging dit jaar kiezen voor humor. Nevens de vereniging had het wat van Fawlty Towers, maar ook wel van John Lanting, mij het Theater van de Lach. Hinna werken vleien en gedraaf op het podium. Leuk om te dwan. De jongste speler is Jochentje en docht voor het eerst mei. Dit is de eerste keer dat ik maar Grut Halbers met mij dan. Ik ben de jongste van het stel, dus... Hoe is dat nou? Nou, maar steeds wel een beetje wennen. Of wennen, ja. Ja, het is wel een eer eigenlijk als je zo jong bent en je mag meedoen. Wat is het mooiste? De humor die erin zit. Het is net Leon, wij hebben het nou zelf al zo vaak zien. En we lezen zelf elke keer naar blauw. Nou, dan mag je hier een paar mensen die een sale hebben haast. Of een 300 man in een sale die het voor het eerst juren. Nou, wij zijn al benauwd dat het stuk 2 uur wordt, maar dat 3 uur wordt is zelf. Het draven en vleien liek het makkelijk, maar is dreig om te dwan. Ik denk dat het moeilijkste is om er de vaart in te houden en het tempo te krijgen. Ja, ik denk dat dat het moeilijkste is. Want comedy, dat liep het heel makkelijk. Hè? John Lanting, hij rent wat heen en weer. En Het dat moeilijkste wat er is. Echt waar, het is het moeilijkste wat er is. Vind ik echt. En het is maar afwachten natuurlijk, hoe het gaat vallen. Kijk, wij hebben een verschrikkelijke hoop lol gehad in de repetities. En dat is belangrijk, dus daar gaat het al voor 80% om, vind ik. Maar je wilt toch wel graag dat ook de zaal het hartstikke leuk vindt. Mevrouw Sinkema! Mevrouw Sinkema! Pieter! Kwalijk, hak de hakken op de droppel of de kind die walterij weg. De deur moet verder open blijven, Lietske. Dat als die dicht gaat, dan moet jij even met je... En je zou wachten met je tekst tot hij echt om je hals vliegt. Ja? Doe nog maar een keertje. Ja. Mevrouw Sinkema! Mevrouw Sinkema! Mevrouw Sinkema! Wij houden hem gewoon niet met de 6. Wij houden hem gewoon niet met de 6. Wij houden hem gewoon niet met de 6. Als je samen met de dwarren omgeeft, dan wordt er ook heel wat van de decorbouwers vregen. De toneelmaster had er heel wat oerenwerk in zitten. Het is maar goed rennen, want deze dwarren best al begonnen te oefenen een paar maanden alleen. Toen zien ze gewoon los in de cel. Ik nou dat werkt nooit, dus om een tijd om dat er niet gewonnen valt, ben is echt een geluk best. Maar ze staan ook goed vast in ieder geval. Van de Joen en Moen zal het stuk spelen worden. Beide Joen zijn al uitverkocht. Waasje zal er nog een extra voorstelling komen. Mollema, ik wat Mollema ha. Ga je al in de biljetzeelt, jongen? Biljetzeelt? Zijn we Mollema, ik ga? Ja, het ligt het wel besmet. Het zal wel een geware wezen, denk ik. Waar maak je Peter? Nou,